Je wist niet dat je dit toetje nodig had tot je deze s'mores tortilla wrap zag. Romig, knapperig, zacht, zoet en warm tegelijk. Deze verwennerij moet je jezelf minimaal eens een keer gegund hebben. S'mores zijn bij ons al jaren een succes. Dat zijn 2 koekjes gevuld met gesmolten marshmallow en chocola. Maar ineens ging de s'mores tortilla wrap dessert viraal op TikTok. En dat maakt natafelen toch echt wel een beetje anders. Natuurlijk is het ook de perfecte middagsnack voor elke zoete kou. Ik gebruik de kant-en-klare tortilla wraps. Ik knip de marshmallows in stukjes. Wat bosbessen erbij, chocoladepasta, roomkaas. Je kunt ook mascarpone kiezen. En wat poedersuiker. Verwarm de oven voor op 175 graden Celsius. Snij of knip een tortilla wrap op 1/4 in. Beleg elke kwart met een beetje chocoladepasta, marshmallow, bosbessen en roomkaas. Zorg ervoor dat de kwarten bij het ingeknipte stuk iets hebben dat de boel laat plakken. In dit geval zijn dat de chocopasta en roomkaas. Strooi poedersuiker over de roomkaas. Vouw de tortilla in een driehoek op, te beginnen door het 1/4 deel bij de knip over het volgende 1/4 deel te plakken. Daarna draai je opnieuw een kwartslag en vervolgens weer een kwartslag. Je kunt een dessertwrap ook beleggen met frambozen of aardbeien. Je kunt ook kiezen voor witte chocoladepasta, voor hazelnootpasta. Je kunt ook kiezen voor een room, een zure room. Het is net wat je zelf lekker vindt en het past allemaal uiteindelijk heel fijn bij elkaar. Laat mij eens weten wat jij lekker zou vinden. Voor welke smaken zou jij kiezen? Let jij ook op een afwisseling in smaken? Ik grilde de wraps in het midden van een voorverwarmde oven, zodat de envelopjes gewoon lekker mooi zichtbaar blijven met de lagen die ertussen zitten. Je kunt de wraps ook op een tosti-ijzer plaatsen, maar dan raken ze iets ingedrukt. Ook kun je de driehoekjes aan beide zijden bruin bakken in een pan met wat olie of boter. Maar dan wordt het misschien wat rommelig. Ik zou zeggen, probeer het even uit. Mooi excuus om deze s'mores tortilla wraps 3 keer op tafel te zetten. Laat de wrap losjes zoals het is. Zo kunnen de marshmallows lekker grillen in de oven en uitlopen. En uitlopen doen ze zeker als je de wraps 10 tot 15 minuten in het midden van de oven plaatst. De wraps zijn klaar als de tortilla lekker gegrild is, een beetje goudbruin is en de vulling uit begint te lopen. Helemaal perfect als de marshmallows wat bruin geroosterd zijn, zoals je dat voor elkaar krijgt op een barbecue. Je kunt een topping weglaten, maar waarom zou je? Maak het lekker af met slagroomijs, chocoladesaus, meer fruit en marshmallows. En wat je dan hebt? Iets met bourgondisch en de koning te rijk. Dien warm op en gebruik een topping naar smaak. Wij gebruikten karamelsaus en kersenroomijs. Mocht je dit filmpje leuk vinden, zou je dit dan willen liken? Dat helpt mij enorm. En ook wilde ik even zeggen dat ik het heel erg fijn vind dat je naar deze filmpjes kijkt. En dat ik nog meer heb staan op mijn webpagina's. Geniet van je dag. Doei doei!